Yo kijkers van ons kanaal, welkom bij weer een nieuwe video. Vandaag gaan we variatieseizoen nummer 3 kunnen spelen. Nou, we zijn er klaar voor. Ik heb hier de spelregels. Dat is eigenlijk heel simpel. Je hebt hier, heb je de vakken. Ik zal die bord even omhoog doen, dan kun je het een beetje zien. Wat we eigenlijk hier moeten doen eigenlijk. Een beetje zo. Een beetje zo. Nou, ik ga hem een beetje zo houden. Ja. Je hebt hier vakken. En hier ook, dat is in 0. Dat is 0. Je hebt van 10 tot 40. Waar je schuilsteen in terecht komen, dat zijn je punten. Wie de meeste punten heeft wint. Dus even goed kijken dat hij er goed in zat. Dat hij goed in beeld is. Perfect. Nou, zo is het goed. Nou, oké. Nou, we gaan een keer beginnen. Oké. Niet te hard. Niet te zacht, beste kijkers. Want als je daar gaat, ga je inderdaad overheen en dan gaat hij naar 0. En als je te zacht bent, dan haal je die gat niet. Dus voor deze. Kijk, daar ga ik al. Moet ik al te vaak gaan doen. Ja, dus als je te zacht gaat doen, dan kom je het niet. En dan blijf je steken bij het begin. Maar dat was de eerste poging. Ja. Mijn collega is aan de beurt. Nou eens kijken. Het lijkt heel makkelijk, maar wat tegen. Ja. Dus kijk. Ja, hij zit voor de helft in. Maar dat is nu eigenlijk niet genoeg om echt nog een punt te halen. Maar je zat zoiets zit er ongeveer in. Maar dit is toch maar het eerste. Is nog maar het eerste van hem. Nu komt bij mij de tweede. Kans. Hij heeft nog de tweede kans nog. Komt ie. Dezelfde manier doen. Eigenlijk ben ik er al bij de 10. Ja, deze zit erin. Ja. Nou, dat is zo hoort het eigenlijk. Je hebt de kans om, als je goed bent, dan kun je hem nog eerder erin. Maar we hebben één gat, zoals ik net zei, daar moet je echt op letten. Dat is echt een valsspeler. Nou, de shoes zijn er weg. Ja. Dan komt nu de tweede kans voor mijn collega Peter. Zo. Oh, tuurlijk. Een geheime wapen staat op de vensterbank. Hoeveel had jij in het begin? Ja, in het begin zat hij net hier. Hij zit er niet voor. Hij zit er ergens. Ja, hoeveel heb je nu in het begin van de, ik bedoel, bij de eerste? En toen zat hij er net. Zo, dan had je hier dan. Hier. Dat is nog niet genoeg, denk ik. Nou, dan heb ik dus deze weer gewonnen. Want bij mij ging het de eerste keer niet in, maar de tweede keer ging het er juist wel in. Nou gaan we ook deze filmpje weer afronden.
Jij mag het afronden. Je hebt nog niet zo met een tijd in water gedaan, hè? Nou, dat was veel. Met een fantastische jongen. En hopelijk vond je het een leuke video. Blijf regio, abonneer. En dank voor het kijken. En later.